elke keer brengen wij skiep met lam naar de Sediek. Van Holbert tot Peersens en ik nog wel voorbij Lauwersoog gaan wij wat diekvakken. En daar maar deze skiep met lam heerlijk waaien de hele simmer. En dat heeft een functie, dat zie je waaien? Ja, voor ons is natuurlijk dat we de skiep een mooi plak hebben, maar voor de Sediek is het dat de begrazing op het diek, dat het gas kwad houden wordt en dat de soorten mooi ongetrapen wordt. Ze hebben een mooi uitzicht hier op een waterdzee maar de praam. Ja, zeker. Misschien nog wel mooier als u. Het is hier heerlijk. Nou ben je een protemeester te wandelen. Wat won je de meeste mij Jan die dan even die skiep en die laam zien willen? Zeker zien, dat is altijd, dat mij altijd. Maar houd een beetje afstand, want als een skiep met lam uit de dreunen wordt, dat is net ideaal. En hoen, zeker online. Echt zien mij altijd, dat is echt geen probleem. Maar die twee dingen zijn wel echt belangrijk, want dat is voor het skiep en het laam het allerbeste. Hoe jong ben de laam nou? Deze zijn een 2-3 weken oud. En gaan er nog meer eruit? Joert even net, maar van een week wel. We gaan nou eerst weer wat ruimte in de stal krijgen. Maar deze twee keppels eruit en die oren die laten nog even zitten. Nog even een oorsterkje, nog kijk wat ouder worden. En dan maar die oren nek aan binnenkort. Heerlijk naar de Sediek. Ik kon net mooiere dag voor vinden. Nee, het is nou perfect. De jas een keer haast uit, dus het is heerlijk.